Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan tafel bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Aan tafel bij. En deze keer zitten wij in natuurboerderij Ondersteboven. En onze bedrijventerreinen zijn eigenlijk niet veilig. En daarom komt er een keurmerk Veilig Ondernemen, een KVO. Klopt dat, Peter, wat ik zeg? Nou, we zijn een aantal jaren bezig met het keurmerk Veilig Ondernemen, Ja. onder andere in Axel dus. En we zijn de laatste jaren hebben we veel progressie geboekt om de bedrijventerreinen veilig te maken. Om welke bedrijventerreinen gaat dat nu? We praten over de bedrijventerreinen Vaartwijk, Noordpolder en Drieschouwen in Axel. En Drieschouwen in Axel, oké. Hoe ervaar jij dat, Peter Snodijk? Nou, het is natuurlijk heel belangrijk om een veilig industrieterrein te hebben. En dan jouw veiligheid in de grootste zin van het woord. Gaan we zo over verder. Peter Verploeg van de gemeente Terneuzen. Ja. Wie is Peter Verploeg? Ja, Peter Verploeg, bedrijfscontactfunctionaris bij de gemeente Terneuzen. Een ambtelijk projectbeheerder voor het keurmerk Veilig Ondernemen, Okay. onder andere. Peter Snodijk? Eigenaar autobedrijf Snodijk in Axel. Op een van de 3 bedrijventerreinen Ja. die net genoemd zijn. Het is belangrijk dat het veilig is, zei jij net. Hoe veilig moeten die bedrijventerreinen nu zijn? Of zijn ze nu eigenlijk wel onveilig? Nee, ze zijn niet onveilig, maar onder veilig kan je veel verschillende dingen Dat dus. horen. En bijvoorbeeld om inbraken te voorkomen, Aha. et cetera, dit valt ook onder dat keurmerk. En daar vallen natuurlijk heel veel dingen onder. Ja, om inbraken te voorkomen heb je denk ik een aantal middelen nodig om dat zo risicoloos te laten zijn, natuurlijk voor zover dat gaat. Inderdaad. Dus dat is niet alleen een goede, veilige toegangsweg, zeg maar. Ik bedoel, Die hoort er ook bij natuurlijk. Ja, alleen je hebt natuurlijk denk ik verlichting nodig. Goede verlichting, ja. Geen donkere plekken. Ja. Maar dat zal best lastig zijn, denk ik, op sommige industrieterreinen. Geen donkere plekken. Ik moet zeggen dat de gemeente Terneuzen dat toch flink in meegaat. Dus we mogen er eigenlijk niet over klagen wat dat betreft. Maar goed, alles valt eronder. We controleren bijvoorbeeld ook voor de brandweer of de brandputten bereikbaar zijn. Nou, dat is ook één van de, en dan zeg ik, er vallen een heleboel dingen onder. Ja. Hoe breed is dat keurmerk Veilig Ondernemen voor zo'n industrieterrein? Peter, hoe moet ik dat zien? Ja, we werken sowieso samen met het platform Veilig Ondernemen. En dat is ook de brancheorganisatie die zich bezighoudt met onder andere beveiliging van de veilige situatie te creëren op bedrijventerreinen. Mm-hmm. Dat doen we samen met de ondernemers ter plaatse, maar ook met de politie en de brandweer. Want iedereen kijkt vanuit zijn eigen discipline toch anders naar bepaalde situaties. Mm-hmm. Ja. En ik ben dan vanuit de gemeente ambtelijk verantwoordelijk om dat te organiseren en te controleren en coördineren. Ja. Ja, dat vraagt denk ik ook inspanning van de diverse bedrijven die op die bedrijventerreinen zitten. Die 3 die je net aangaf in Axel. Werken de meeste ondernemers daar ook aan mee? Of staan ze daar misschien wat lastiger tegenover? Ja, het is zo natuurlijk onbekend, maar onbemind. Maar de 3 bedrijventerreinen Axel, waar Peter natuurlijk vanuit Drieschouwen verantwoordelijk is Gert-Jan Vlaanderen verantwoordelijk voor zijn gedeelte in de Vaartwijk en Peter During. Nee, Peter During, ja. Wim During, sorry. Van Noordpolder, die zijn dus een soort, die trekken de kar wat dat betreft voor hun gedeelte. En die proberen ook de ondernemers die in hun wijk op hun bedrijfsterrein zitten ook mee te krijgen natuurlijk, om ze bewust te maken van de voordelen van het keurmerk Veilig Ondernemen. Ja. Ja. Er is natuurlijk betrokkenheid nodig van die ondernemer. Wat moet die ondernemer daar zelf allemaal voor doen? Hoe moet ik dat zien? Want sommige ondernemers zijn denk ik ook bedrijfsblind. Want die zijn in hun bedrijf met hun bedrijf bezig en zijn niet altijd bewust van de veiligheidsrisico's wat het met ze mee kan brengen. Ze bijvoorbeeld een stampe pallets, houten pallets dicht met het pand kan al een brandgevaarlijke situatie opleveren. Ja. Maar als je er elke dag voorbij loopt, op een gegeven moment zie je je eigen pallets niet meer liggen. Dat is ook een stukje bewustwording en ook die ondernemer erop aanspreken van hey, let op,
Daar kan een onveilige situatie ontstaan, zodat je maatregelen treft waardoor die pallets daar niet staan. Nee, en dat inderdaad die brandveiligheid natuurlijk dat het wat veiliger is natuurlijk als je het verder weglegt. Ja. Stel dat er iets gebeurt. Ik wil niet zeggen dat er een crimineel daar iets gaat doen, maar of jeugd die ondeugend wil zijn, kan dat natuurlijk verstrekkende gevolgen hebben. Ja, zeker weten, Dit is natuurlijk gericht op de veiligheid op bedrijventerreinen. Die is natuurlijk voor de ondernemer. Maar ik vermoed ook voor de eventuele burger, zeker medewerker, die daar komt. Of die daar moet zijn bij een bepaald bedrijf. Verwacht ik. Ja, het is een geheel. Het is niet alleen natuurlijk voor de ondernemer zelf op de bedrijventerreinen, maar ook voor zijn werknemers. En ook voor de eventueel omwonenden die er wonen natuurlijk. Dat ze toch een veilig gevoel hebben over die omgeving. Ja. Peter, wat kunnen wij als burger daar eigenlijk ook nog aan doen? Behalve niet het raam open doen en brandgevaarlijke spullen in misschien veel te droog gras naar buiten gooien? Er is natuurlijk voor zo'n bedrijventerrein zijn er natuurlijk meerdere dingen mogelijk. Hoe je hekafsluiting, controles door beveiligingsmaatschappij, maar bijvoorbeeld ik heb ook een AED aanschaffen. Dus bij ons op het industrieterrein staat een AED gewoon aan de buitenkant van het bedrijf. En daar kan iedereen, zelfs ook de mensen die bij een pompstation of op dat terrein komt, kan daar gebruik van maken. Ja. En dan zeg ik, dat is ook één puntje van dat KVO, want het is overkoepelend veilig. Ja. Jullie zijn nu bezig op 3 bedrijventerreinen in Axel. Dat zijn de eerste projecten, de eerste terreinen die gecertificeerd gaan worden in Zeeuws-Vlaanderen? Nee, niet. Oké. We zijn bezig met de certificeringstraject inderdaad de bedrijventerrein Axel, maar we zijn ook bezig met de hercertificering in het bedrijventerrein Terneuzen, Handelspoort, Haarlemmerweg en Maintenance Value Park. En we hebben ook nog een keurmerk veilig ondernemen winkelcentra. Daar zijn we aan het hercertificeren in het centrum van Terneuzen. Dus op dit moment lopen er 3 certificeringstrajecten in onze gemeente. Dat is best veel. Dat is best wel veel, ja. Want ik las inderdaad dat het keurmerk veilig ondernemen inderdaad gaat over bedrijventerreinen, winkelcentra en buitengebieden. Buitengebieden is dan natuurlijk een wat uitgebreidere, misschien wat lastigere materie daarin. Maar feitelijk zijn er dus in Terneuzen al een aantal terreinen gedaan. Ja, of bezig. Oké. SAS voor Hand, die doet ook mee. Ja. En Axel ook uiteraard, in de winkel. Maar voor het buitengebied heb je natuurlijk de grote industrieterrein van Noord Seaports. Dat gedeelte wordt onder de gemeente Terneuzen valt. Dat zijn die grote... En daar kijken we natuurlijk ook. En daar kijken we bijvoorbeeld wat wordt er door vrachtwagens die of daar parkeren. Wat wordt daar fout gedaan, van achterlaten van vuil tot allerlei dingen. Dus ook dat hoort eigenlijk bij onze... Ja, die hoort... Wat jullie nu vertellen, je rijdt als burger rij je natuurlijk een bedrijfsterrein op, heb je daar eigenlijk niet in de gaten dat je er eigenlijk gewoon veilig bij jou aan de deur kan komen, dat ik mijn auto daar kan parkeren. Maar het gaat eigenlijk veel verder dan het alleen maar veilig aan de deur kunnen zetten van mijn auto aan een bedrijf, waar ik toevallig moet zijn. Wat laat ik achter? Wat laat een vrachtwagenchauffeur achter? Hoe is het met de weersgesteldheid en droger gras, waardoor het makkelijker vlam kan vatten natuurlijk. Zeker midden in de zomer. In de winter is het veilig, is het niet glad in zo'n situatie. Maar goed, datgene waarover je vertelt is een groot deel voor de mensen die bij jou komen op het bedrijf. Of op het bedrijventerrein. Ja. Maar het geldt natuurlijk ook voor de bedrijven die er zelf zitten. Binnenin bedoel je? Ja, binnenin, maar goed, naar buiten toe. Dus je zorgt op allerlei mogelijke dingen dat er geen inbraken kunnen zijn. Nou ja, goed, brandstichtingen, maar goed, alles wat daar gebeurt, houden we in de gaten. En dat is de taak van degene die zeg maar voor dat industriestukje staat. Ja.
Dus zoals we zeiden, ik sta voor de 3 schouwen. En ik doe iedere week mijn rondje. Ja. En als er iets is, dan melden we dat. Want we komen een aantal keren per jaar bij elkaar. Ja. En ja, nu zitten we tegenaan die certificering. Dus nu moeten we het ook echt van laten zien wat we allemaal gedaan hebben. Ja. Wat brengt die certificering? Behalve een certificaat en misschien een bord aan de weg? Het brengt voor de ondernemers in ieder geval dat ze korting kunnen krijgen op hun verzekeringspremie. En dat kan toch best wel aardig wat geld besparen voor ondernemers. En daar verlangen we wel natuurlijk dat ze dus zich ook bewust blijven van de mogelijkheden rondom gevaren rondom inbraak, brandveiligheid, etc. Dus het is ook een continue bewustwording van ondernemers. Ja. Ja, kijk, dit gaat natuurlijk nu over een industrieterrein en over een ondernemer en hoe je je zaak daar inderdaad doet. Maar uiteindelijk kijk ik er natuurlijk, misschien vervelend, maar ook als burger tegenaan van ik moet bij iemand aan een bedrijf zijn. Ik heb dan een afspraak om te gaan solliciteren of iets op te halen of een bestelling te doen of wat dan ook. Daar heb ik als burger denk ik ook mijn aandeel in. Ik bedoel, als mijn auto olie lekt, is dat niet zo handig, denk ik, voor de veiligheid. Nee. We hebben ook een garage hoor, een garage Snowdijk. Dan moet ik even door, hè? Nee, maar goed, ja, snap even. Maar dat is natuurlijk sowieso belangrijk. Maar ik zeg, het belang voor de bedrijven op allerlei gebied. We hebben sowieso bij ons op het industrieterrein een zeer correcte appgroep. Ja. Zeg maar. We hebben het gisteren gezien, 63% vindt het in ons gedeelte werkt super. En daar worden natuurlijk bepaalde dingen aan gegeven. Dat er iemand nog een raam open ziet staan toevallig, of noem het maar allemaal op. Ja. Want dat is het volgverhaal. Ieder van ons 3 of 4, zeg maar, van degene die of aan hun industrieterreintje, de communicatie is belangrijk. Ja. En dat is altijd belangrijk, maar vooral communicatie, goed voor de veilige punten. Kijk, er kan vanavond of vannacht iemand ergens iets neerzetten. Waardoor je pas morgen ziet. En wat is dat? Ik bedoel, er wordt natuurlijk... er wordt vandaag aan de dag overal wat gedaan door mensen. Ik bedoel, de politie heeft er de druk mee. Maar het is gewoon belangrijk dat je met je ogen open kijkt. En voorkomt dat er onveilige situaties zijn. Dat is eigenlijk... Als je nou als burger per ongeluk bij jou op het terrein staat, de industrieterrein staat ook nog een tankstation. Als je nou toevallig iets ziet waarvan je denkt, goh, dat is niet veilig. Kun je dat dan als burger ook melden? Op een of andere manier? Je kan het sowieso melden natuurlijk. Je kan het naar de gemeente melden, maar je kan het natuurlijk ook naar iemand melden. Bijvoorbeeld bij ieder bedrijf. En die zouden dan zeggen van nou gaat dan even naar die of bel die. Maar goed, we hebben natuurlijk de Beter Buiten app. Ja. Okay. Van de gemeente Terneuzen. En de mormelding. En de mormelding, maar de Beter Buiten app, die is net iets... kan je net iets meer mee als met de mormelding. Oké. En in principe zijn ze precies hetzelfde, alleen bij die Beter Buiten app maak je een foto van en dan zeg je van die stuur je gelijk door, die komt er gelijk. Ja, die is, maar goed, dat zijn de dingen, dat is eigenlijk voor iedere burger die of dat eigenlijk kan aangeven. Van een gestolen fiets tot rare dingen. Jullie zijn nu bezig met die certificering. Ja. Wanneer is de bedoeling dat ook echt helemaal klaar is? Of de eerste certificering klaar is natuurlijk, want je blijft daar natuurlijk altijd mee bezig in hernieuwde certificering. We zijn natuurlijk in Axel al een aantal jaren bezig zonder dat de certificeringstraject. Er zijn wel heel veel stappen gezet. Nu zijn we de puntjes op de i aan het zetten door die veiligheidsanalyses. En dat de politie, brandweer en gemeente de veiligheidscijfers moeten aanleveren. Door een rapport van gemaakt. En 26 augustus aanstaande hebben we dus de audit. Samen met het KIWA die dus dan die audit komen afnemen. Waar dus wij als waarbij de ondernemers en wij als gemeente, maar ook de politie en brandweer worden bevraagd over het KVO. Ja. En dan hopen we dus het certificaat te ontvangen. En dan en wanneer verwachten jullie dan dat certificaat? Dat is gelijk volgens mij. Ja. Gelijk al? Hij is al toegekend. Het certificaat moet nog gedrukt worden natuurlijk. En dan gaan we ook een mooi officieel momentje aan koppelen als het zover is. Ja. Dat daar ook de burgemeester bij betrekken en de verantwoordelijk wethouder.
om het ook wel onder de publiciteit te brengen. Ja. Dat is wel belangrijk, hè, dat zowel de bedrijven als gemeente, als politie en brandweer, maar ook de omwonenden weten dat er een certificaat behaald is. Ja. Ja. En dan mogen ze natuurlijk, iedereen moet er toch wel best een beetje trots op zijn, denk ik. Natuurlijk, Ja. want dat doe je niet zomaar. En Nee. er wordt natuurlijk best hard aan gewerkt door de ondernemers en alle betrokken partijen. Ja, klopt. Als dit nu klaar is, wat staat er dan op de rol? Zijn er dan de terreinen in allerlei andere plaatsen in de gemeente Terneuzen? En misschien nog wel verder in de Zeeuws-Vlaanderen? Wat ik net aangaf, we zijn parallel bezig, zowel in Axel, maar ook in Terneuzen, de bedrijfsterrein en ook in de winkelcentra. Dus dat gaat gewoon door. Maar we hebben natuurlijk ook weer doelen stellen voor de komende jaren waar we meer grip op willen krijgen. En dat gaat met name over een stukje ondermijning. Ja, natuurlijk in een aantal bedrijfsterreinen heb je best wel van garage-units waar je niet van weet wie ze huurt en wat er gebeurt. Dus daar willen we ook wel meer zicht op krijgen als werkgroep. Dus dat is een uitdaging voor de komende jaren. En dus, dat we meer zicht gaan krijgen op eventuele ondermijning op de bedrijventerreinen. En ondermijning, voor mij helpt mij even. Want Ja, dat is iets wat betekent dat? Iets wat het daglicht niet kan verdragen. Oké, prima. Ja. Helder verhaal. Nou, Oké, ondermijning, ja. Ja. Maar de bedoeling is wel, denk ik, dat min of meer alle bedrijventerreinen in de toekomst een keer in de gemeente Terneuzen dan aan bod komen om dat certificaat te krijgen. Dat is afhankelijk van wat wil de ondernemer zelf. Ja, want wij faciliteren als gemeente, maar de ondernemers zelf moeten aangeven of ze willen certificeren of niet. Okay. En in principe de bedrijventerreinen, Axel en Terneuzen, die gaan certificeren. Dus dan is dat gedeelte is geborgd. En we proberen ook nog de andere winkelcentra, even de KVO-W, dus winkelcentra, ook zover te klein dat ook gaan certificeren. Ja. Ja, wij in Axel bijvoorbeeld, heb je de ondernemersvereniging Acclusief. Ja. En daar zijn we met de certificering voor het winkelgebied zijn we nooit begonnen. Ja. En daaraan sluitend zijn we begonnen met de Axelse industrieterrein. En dat denk ik in Terneuzen precies hetzelfde aan. Ja. En dat zou natuurlijk in iedere... Maar goed, kijk, het kost ook wat. Het kost energie Het kost sowieso. tijd en energie, Maar het kost iets. En als daar een ondernemingsvereniging natuurlijk, zeg maar van Sas van Hent, ik bedoel maar wat, dan die zeggen, nou goed, wij willen ook dit en dat en ook dat industrietreintje bij. Ja. Kijk, nu zijn alle plaatsen niet hetzelfde. Hè. Er zijn hele grote fabrieken, dus dat is al een heel ander verhaal. Maar goed, in principe zou het voor iedereen mogelijk moeten zijn. Ja. Dat zou een mooi ideaalbeeld zijn als dat voor bijna alle bedrijventerreinen gedaan zou kunnen worden. Maar als de certificering er is, zeg maar, staan we niet stil. We gaan op dezelfde voet dat verder. Nee, Er zal de controles blijven, de vergaderingen of tenminste de bijeenkomsten. We doen, misschien ook nog even leuk om te... We doen ieder jaar doen we 2 keer een avondschouw. Dus gaan we met z'n allen, met de politie, de brandweer, de BOA en Peter en noem maar op, gaan we alle 3 de industrieterreinen af als het donker is. Dus dan kijken we of dat niet klopt, maar dat doen we dus ook een keer overdag. Ja, en dan zie je, dat is bijvoorbeeld iets waarover je niet makkelijk over denkt, maar bijvoorbeeld een regenpijp die op een verkeerde plek zit, waarover een inbreker mee naar boven kan klimmen. Ja. Zulke dingen die komen ook allemaal tegen. Kom je tegen. Dus dat, kijk. Er zijn voor sommige nooduitgangen zijn er trappen aan de buitenkant van een bedrijf gemaakt. Dat is natuurlijk voor je er binnen zit, van fout is het goed. Maar van de buitenkant geeft het ook weer risico's. Ja. Goed, op naar veiligere bedrijventerreinen in ieder geval de gemeente Terneuzen. Dank voor jullie komst hier naar de studio, naar Natuurboerderij Ondersteboven. En ik wens de kijkers een fijne dag, fijne tijd en tot een volgende keer.